het is schande, hè? Zo wil je net eindigen. In Jestemar giet het door van buurtsuper alles onder in je dak definitief dicht. De winkel die waard jarenlang runt troch Sjouke en Sippie Wijnsma, maar dat is nou verliezen tiert. Het doet zeer, hè? In die zin, hè? Je brengt nou je levenswerk al, hè? We hebben in 20 jaar dat we hier nog zitten, hebben het opgebouwd van een buurtsuper. Wat het nou is, met alle andere functies erbij. Dat is schande, dat zeer. Ja. Dat is een moeilijke dag voor jou. Ja, net leuk, beslist net leuk. Nee, zo'n dorpswinkel wat wij hebben is het sociale hart. Hè? Dus je hebt het lief en leed. Mensen, als die overleden is, komen ze hier te gewoon bij spreken. Als een pop geboren is. Hè? Ik weet bij spreken hoeveel mensen dat hier in verwachting ben in eerste maart. En dat is stil. De sluiting van de buurtsuper is geen vrijwillige kar van de eigenaars. Nee, beslist niet. Nee. We hebben er maar het dorp eerste maar een aantal collega's van u hier in het dorp hebben proberen met schrijven om toch het pand te behouden, steeds maar voor het dorp. En dat het echt een dorpswinkel waren. Ongeacht dat wie er nog niet zit met een supermarkt. Hè? Maar dat is net slagen. We komt net in eens weer met de eigenaar van het pand. Dat om die, ja, dat zei jij in het dorp om die rottigers. En ja, Jilk is dan toch een heel raar ding. Op de allerlaatste openingsdag kwam er nog een soort bekende en onbekende gezichten del om afscheid te nemen. Heel zonde van het dorp. Ja, altijd even een biatskipje, een praatje, weet ik het. Heel jammer. Het even, hè? En dat is aangebeurd. Dat is aanstaan, wie moet aanstaan naar de burgemeester is te vinden. Het hele leven is aanstaan wat het eerste maar. Ik denk als aanstaan je het dorp dan is er weinig te beleven. Dat is net mooi. Nee, ja, want we kon hier alles krijgen. Je kon hier zomerij en een pakjes kon al even om. Een kaartje even, dat er een die voor de eerste maand is het heel jammer. Je kwam hier in de winkel en dan werd heel vaak naar de praten zijn met ons werden. Die contacten, die ben nou dadelijk al hier gebeurd.